Wat een prachtige dag wordt net. En we binnen er een simmerperiode. En deze simmerperiode die Joert en Moon inzet, die kunt wel volhouden rond begin juli ta. En dat zou betekenen dat het laatste pad van juni te warm is en prachtig waar brengt. Wel, joen en vannacht. Ja, komen ze op een mistbank. Een waarschuwing voor het verkeer, maar die mist die lost meneer Petit gauw weer op. Via dus opklarings en een temperatuur om en bij de 8 of de 9 graden heen. Nou ja, op de eiland nog zo'n 12 graden. De wind komt uit oost tot zuid, zwak, krijgt 1, 2, dan houdt het mooi op denk ik. En dan morgen, een prachtige dag, een schitterende dag. Flink wat zinnen. Temperaturen 20 tot 24 graden. De hoogste temperaturen in het oosten, in het zuidoosten, in het zuiden van de provincie. En de 20, 21 graden direct aan de kust. Schitterend. Ja, en de zinnen er dus volop bij. In de jontijd is het nog warm. De wien, die komt mooi wat uit verschillende richtingen mooi. Maar die ziet het letter wat meer het westen en het noordwesten op. En begint wat meer in het zuidwesten. Die zal zwak of matig wezen. Vooruitzien naar simmerdagen en simmertemperaturen. Op Tongensje zijn 22 graden gemiddeld, budget van het zuidoosten oosten al bij de 24. De zinnen er volop bij. Nou ja, volop, ik dan wel eens even wat bewolking. Op vrijdag en sneeuw zijn 21 graden, nog altijd een simmerwarmte en warme dagen. De zinnen erbij, nee, het liep het net kapot te kin en dat zet takkemieke terug. Wat, het wordt magnetische nog warmer. We maken morgen maar weer even in het waarsje.